Hallo allemaal, mijn naam is Kas, ik ben welkom terug bij een nieuwe commentary op MW3 en holy fuck, die intro is vet. Dus een big shout-out naar de intromaker en dat is de Janinx eigenlijk. Hij had ervoor een ander kanaal, maar ik heb hem gezegd, maak eens nu een, ja, zeg maar een iets betere naam en start gewoon een, ja, een GFX kanaal of hoe ik het ook mag noemen, waar je intros maakt. Dus gewoon een big shout-out naar de Janinx. Zijn link is in de description en ja, als je een intro zoekt, dan zit je aan het goede adres bij hem, want zoals je ziet, dit is de perfecte intro voor mij. Ik vind hem supergoed en hij heeft het met veel plezier voor mij gemaakt. De sound effects die ga ik er nog zelf bij zetten, maar ik had vandaag nog niet zoveel tijd, dus heb ik gewoon eventjes een muziekje erop gezet. Ik hoop dat dat gewoon voor vandaag eventjes goed genoeg is. Als je vindt van, ja, er moet gewoon altijd muziek bij en geen sound effect, laat het me dan weten in de comments. Is gewoon wat jullie liever zien dan gebruik ik het wel. Dus dat was dus de big shout-out naar hem. Please, ga eventjes subscriben, ook al heb je geen intro. Hij heeft me een beloning gegeven, een cadeautje eigenlijk, die intro. Dus ik wil hem wel iets teruggeven, dus ga zo vaak mogelijk subscriben naar hem. Allee, ja, ik bedoel niet zo vaak mogelijk, subscribe maar één keer. Maar hoe meer mensen, hoe meer subs. En dan is hij ook blij en kan hij echt met YouTube beginnen. Dus ik gun hem dat en hij heeft me een geweldige intro gemaakt voor de 100ste keer. En die ga ik toch de komende dagen, of ja, de komende dagen, misschien zelfs de komende maanden, sowieso komende maanden gebruiken. En ik ben er gewoon heel trots op. Maar een andere shout-out is eigenlijk een beetje naar mijn eigen, want ik heb al eventjes, pakweg een maand, Facebook, voor Kastjep zelf, zelf heb ik al veel langer Facebook, maar voor Kastjep zelf heb ik een pagina aangemaakt op Facebook. En ik heb volgens mij nog nooit echt een shout-out naar daar gegeven van like mijn Facebook pagina. Dat heb ik dus nog niet gedaan, maar het stond gewoon altijd in de description en vandaar kennen mensen mij. Ik heb nu denk ik 49 likes daarop, daar ben ik heel blij mee, maar als je nog niet gelijk hebt, ga zeker bij mijn Facebook like, want kan zijn dat mijn volgende giveaway via Facebook zal gaan, dus via de Facebook-likers. Dat kan, maar dat zal ik nog zien. Dus ga nog eventjes naar Facebook liken. En ja, dat was dus gewoon voor het shout-out gezever. En op naar de echte commentary. Want vandaag heb ik nog niet echt zo'n super onderwerp, een verhaal of zo. Die komen nog deze week zelf, want ik heb nog wat, een paar ideeën voor een commentary. Maar vandaag is het meer zo'n beetje nog een kleine update-video, want gisteren heb ik ook al gezegd dat ik mijn kastje op ga leegmaken. En ik heb ongeveer 10, 15 vrienden verwijderd. Maar ik heb dus weer 10, 15 verzoeken gekregen. En ik heb dus s'avonds, ook heel laat in de avond, in de nacht eigenlijk, nog een kleine party gehouden met ik denk 5 of 6 man. We hebben nog wat online gespeeld, een private match. En ja, het was wel fijn. Vandaag wil ik nog eens, als jullie deze commentary aan het kijken zijn, of ja, als ik deze commentary ben aan het uploaden, ga ik nog wat oude vrienden waar ik nooit mee speel, nog verwijderen bij mijn kastje. Zodat jullie mij nog eens kunnen toevoegen. En dan kunnen we deze avond nog samen spelen. Pakweg om 8 uur of zo kunnen we dan allemaal samen zo groot mogelijke party maken. We kunnen online gaan spelen, maar we kunnen ook private match gewoon eventjes lol maken. One in the chamber, want dat is heel leuk met toch best wel veel man, vind ik. En natuurlijk kunnen we ook nog online spelen. Het kan wel zijn als we online gaan dat we dan ground war doen, dan zit je met 8 of 9 man. En als er een party is van, ik zeg, 15 man, dan kicken we eventjes een paar en dan komen die over 2-3 manjes terug en dan kicken we weer de volgende. Allee, zo blijft het gewoon eerlijk. Ik wil gewoon iedereen de kans geven om eens met mij te spelen. Want heel veel mensen vragen al, toch wel sinds ik met YouTube begonnen ben, bij mijn eerste commentary van, ik wil samen met jou spelen. Maar mijn vriendenlijst was vol. En nu geef ik jullie de kans, ook omdat het eigenlijk mijn 50ste video is, normaal gezien toch, wil ik het een klein beetje speciaal houden. En daarom wil ik jullie een soort van open lobby geven. Niet echt een open lobby, maar gewoon dat jullie de kans krijgen om met mij samen te spelen. Ik ga het zeker vaker doen. En vandaag kan ik ook misschien recorden als we met de six-man party zijn. Dan kunnen we ook lol maken. En grappige dingen zal ik eruit knippen. En een soort van video maken. Wat ook wel fijn is, want dan krijg je een soort van shout-out van mij. En dan kom je ook eens in mijn video's. En ik denk dat dat ook wel heel, heel leuk lijkt. Dus dat is voor mijn kastjob update eigenlijk. En een ander ding wat ik moet zeggen. Voor degenen die in Sleeping Dogs geïnteresseerd zijn. Waarschijnlijk zal ik het posten op dit kanaal. Want ik heb het gepreorderd. En overmorgen komt het uit. Maar vandaag heeft de PlayStation Store op Facebook een update gedaan. Want elke woensdag is er een PSN Store update. En nu komt de Sleeping Dogs demo uit vandaag. Dus ik zal het zelf spelen. Maar ik moet dan op MW3. Om 8 uur terug zijn, dus dan zullen jullie mij wel zien. En dat is bijna alles, maar voordat ik het vergeet moet ik ook nog zeggen dat ik als tweede ding voor mijn 50ste video ook nog een cadeautje aan jullie wil geven, of ja, niet echt een cadeautje, gewoon iets specialers. Dus ik vraag jullie om vandaag wat vragen na te laten in de comments. Want ik wil mijn tweede Q&A maken, want ik heb niet alle vragen kunnen beantwoorden. Dus als je vragen hebt, laat het mij weten in de comments op deze video. En
zet daar Q&A voor, dus dat ik weet dat het voor de Q&A ja, bedoeld is. Ik heb dus al een Q&A 1 gemaakt, maar dat was toen ik nog maar 300 subs had, denk ik. Dus nu komt er wat meer volk kijken en ik denk dat dat ook wel leuk is. De vorige keer waren het meer zo eigenlijk gameplay vragen, ook wel soms persoonlijke vragen. Maar vandaag kan je ook eigenlijk best wel grappige vragen nalaten. Dat is altijd wel een beetje leuk en... ja, dat was het dus voor deze commentary. Ik hoop dat jullie ervan hebben genoten. Like, laat een like achter. En dus een comment van de Q&A. En ik zie jullie straks of morgen. Ciao.